strijden voor die players met die flyers. Dat zijn grinden, ik ben in het. Yo, mannen denken ze zijn heet, ze denken ze zijn strijder. Net als een jonge Lloyd Banks, we on fire. Net als een jonge Jay-Z de jonkels gekruikt. Net als die song waarvan hoest je long eruit. Koffer Palan, klaar om te dansen waar I'm from. Je bent te jong om door deze rappers heen te kijken. Deze guys zijn geen plugs of dealers gebruikt. Maar luister, ze zijn bang om origineel te komen. Ze willen zijn als mij, ik zit lekker in mijn vel en durf mezelf te zijn. Rappers met een platencontract, ze tekenen ook alles. Geef mijn kontje de rest van mijn leven, ja, waar moet ik tekenen? Yo, every dog has his day en alles verandert straks. Ik succesvolle artiest en jullie arme stakkers. Ze willen niet dat ik gehoord word, want ik rap beter. Ze diggen me, ik begraaf je bij je optreden. Yo, het gaat niet meer om rhymes, maar om hype. Je hebt een Rolex, maar investeer wat kwap. Je hebt niet eens drones, je clips, ja. Geen Gucci of Prada, maar een bandana. No stylist, I am French Montana. Die bekende rapper die zegt dat hij jouw salaris in een dag verdient. Het is een feit dat op muzikant wordt verdiend, men zelf niet. Yo, ik wil even wat zeggen over Flexi Ronnie, toch? Omdat hij zeg maar een thema organiseert en zijn clubshoot, voor zijn clubshoot of weet je. En het lijkt me ook wel een beetje marketing hoor. Maar het is goed dat iemand het aankaart, weet je wel. En trouwens, wat ik al jaren doe en daar kom ik zo op terug. Maar weet je wat, het is, maar we moeten natuurlijk ook een beetje collegiaal blijven en niet elkaar afzeiken. Weet je, ik ben niet meer echt zo op dat. Ik heb natuurlijk altijd kritiek. Ik ben ook kritisch op het systeem. Hè. Daarom heb ik hier achter mij een poster van 18 plus stemmen. Dus stem ze weg. En ja, een paar partijen die er ook bij horen, die zitten er niet bij. Maar weet je, GroenLinks, Volt, Denk, nou ja, zulke. Het is allemaal één pot nat natuurlijk, weet je wel. Behalve de oppositie dan. En zelfs aan sommige van hun twijfel ik. Dus maar jullie weten allemaal op wie ik stem, weet je, uiteindelijk. Als je echt wakker bent, dan weet je wel, snap je. Maar ja, met rappers kijken vaak kritiek, omdat ze gewoon, ja, weet je, omdat ze zelf ook heel erg misgunnen. Ik snap het is Nederland, weet je wel. Het is een beetje dat crabs in a bucket, snap je wat ik bedoel. Doe maar normaal, dan doe je al gek genoeg. Wie zijn hoofd boven het meiveld steekt, hoge bomen van het meeste land. Je weet wat ik bedoel, man. Maar dus, weet je, mensen misgunnen elkaar ook. Ik heb toch die tekst dat ik zeg van, doen alsof ze niet kennen, maar ze kennen. Zelfs geblokt door bekende rappers. Zelfs door platforms, ik ben de underdog. En dan kritiek op de overheid, mainstream media. Daar betaalt belasting 1 miljard voor, weet je wel. En weet je, omdat, snap je, mensen weten wie ik ben. Ik zie heel veel van mijn invloed in de game. En ik weet wat mensen gaan zeggen. Vroeger twijfelde ik daar ook aan. Dan kwam ineens een up-and-coming en die zei, ja, eigenlijk heeft die bekende rapper die pokoe van mij gestolen. En dan dachten we allemaal, wat een gek, of hij is een cloud chaser. Maar het zal mij niet verbazen, man, als die dingen gebeuren. Zo creatief zijn ze niet. Ook wanneer ze contests organiseren en zo. Voor hetzelfde geld zit ze gewoon ideeën te nakken. Want ik zie ze nooit echt wat doen met die dingen. Snap je? Of het delen. Of. Het is heel raar, man. Maar weet je wel, dus ze hebben dan een competitie, maar uiteindelijk wint niemand. Zulke dingen. Heel veel van die dingen zijn gewoon niet legitimate, weet je. Maar los daarvan, en ik vind het natuurlijk erg wanneer rappers in Dubai zitten, de hele dag opsporen en verzocht checken en een leuk verhaaltje schrijven. En de jongeren hier in Nederland gaan het nadoen, weet je wel. En ook hip-hop lijkt wel een soort spreekbuis van de overheid te zijn geworden. Dus weet je wel, je hebt wel van die ja, boys die zogenaamd kritisch zijn. Maar niemand gaat zeggen, doe je melkkorf af of steun de boeren of snap je of wat dan ook. Of stem op de oppositie, of weet je wel, zulke dingen. Ze moeten allemaal pijpen naar dansen. Ze moeten allemaal dansen naar de pijpen van de overheid, weet je wel. Ze moeten allemaal, alles moet in lijn zijn met de overheid, weet je wel. Het is bijna een soort, ze hebben het allemaal over BLM en weet je wel, dat is allemaal George Soros. En ik bedoel, de grootste dreiging voor de zwarte gemeenschap in de VS is BLM, weet je wel. Dus, en Biden en wat hij allemaal heeft gezegd vroeger over. En mensen op straat in de Verenigde Staten weten dat ook wel, hoor. Als je naar NYC gaat of zo, boys zeggen ook wel, ja, weet je wel, ik snap je, ik spreek dan veel van die OG's en zo, snap je, ik, ja, weet je, real recognize real, toch? Maar in mijn geval is dat echt zo, weet je wel. Want boys zeggen ook, ja, ik kom uit die generatie, ik zat dan in de jeugd, Jilla, en toen Joe Biden zei, zwarte mensen zijn super predators, hij had het over mijn generatie, dat zeggen boys. Dus, weet je wel, daar ook, weet je wel, ja, I'm Trump all day B, en weet je wel, dus mensen daar, op straat zijn ze wakker, net als in NL, weet je wel. Als je mensen spreekt, zijn ze toch wel allemaal met je eens, maar ze doen het lijken alsof iedereen links is, toch?
Maar weet je, ze zijn nooit kritisch, man, weet je wel. En een deel daarvan is ook omdat ze bij labels zitten, weet je wel. Kijk, op het moment dat, ze zeggen nu ook van, oh, al die empowering vrouwen en de geëmancipeerde vrouwen. Maar als je dan naar de content kijkt, het gaat alleen maar over, oh, skeren, kills, dit, dat. Terwijl als zo'n chick morgen gaat rappen over, doe je mondkapje af en er is geen climate change. Nou, dan ga je zien dat haar platencontract snel afloopt, weet je toch. Dus ze kunnen niet zeggen wat ze willen, want ze zitten in zo'n contract. En iets over contract. Ik zeg dit dus al jaren. Ik spreek me al jaren erover uit. Van, het is niet wat het lijkt. Laat je niet misleiden. Ik snap dat er ego's bij komen kijken. Weet je, rappers willen ook niet. Weet je, je hebt een imago. Ik ben rijk. Maar het gaat erom. Ben je belangrijk? Wie ben je als persoon? Weet je wel? Dus wat zijn je eigenschappen? Ben je zorgzaam, empathisch, hardwerkend? Het maakt toch niet uit of je rijk bent? Daar gaat het toch helemaal niet om, weet je? Ja, je moet je in je levensonderhoud kunnen voorzien. Dat is wel belangrijk. En een beetje op vakantie. Je moet ook kunnen genieten natuurlijk. Inmiddels wat mensen in Nederland al lang niet meer doen. En daar praten ze niet over. Jeetje toch? En dat vind ik wel erg. En dan willen ze ook nog eens jou op het verkeerde spoor zetten. Dus ik ben kritisch van rappers. Maar ik haat ze niet of zo. Of wat dan ook. Maar weet je, ik vind het goed dat Ronnie het bespreekbaar maakt. Maar op zich, ja, ik zeg dit al jaren. En we wisten het al. En een goede muziekcontract is inderdaad iets van 16%. Ik wist niet dat hij zo weinig kreeg. Maar dat was ook een tijdje geleden. Maar ik zeg dat altijd wanneer boys zeggen, yo, million. Ik weet dat er ego's bij komen spelen. Dus geen één rapper gaat eerlijk zijn van, nou, het is niet wat het lijkt. Het is geen vetpot. Ik kan ervan leven. Het is leuk. Ik heb van mijn hobby mijn werk gemaakt, maar ik ben niet rijk. Dat willen ze niet zeggen, want ze hebben een imago, ze moeten met elkaar concurreren. Maar ja, je wordt er gewoon, weet je, het is ja kunst. Weet je, als je geld wil verdienen, moet je gewoon werken. Weet je, een baan, weet je, een junta, weet je. Rap, creativiteit, ja, weet je, ja. Weet je, als ik met shows wel en het gaat, kijk, de Nederlandse rap scene is best wel geavanceerd en gegroeid. Maar bijvoorbeeld met corona konden ze niks doen. Dus ze hadden alleen maar streams. En als je die streams berekent, ik heb wel eens uitgerekend. Laten we zeggen, ze pakken een paar milli streams. Dan gaat belasting eraf. De helft gaat sowieso naar de componist. En dan de rest wordt verdeeld onder de label en overige partijen. Er blijft gewoon niet veel over voor de rapper. Je haalt er hooguit een hbo-starterssalaris uit. Wat niet slecht is, gezien de achtergrond van sommige van die boys. Weet je wel, dus op zich. Maar je bent geen miljonair als rapper, weet je, dus ja, ik had het je kunnen zeggen. En weet je, je hebt nooit hun bankafschrift of wat dan ook gezien. En mensen geloven gewoon tegenwoordig ook alles. En boys zijn ook zo fan, weet je wel. Dat, ik heb wel eens het gesprek gehad en ik zei ook van, het is ook jammer dat rappers gewoon anderen niet gunnen. Dat ze zo bang zijn voor hun positie, weet je wel. Terwijl, als ik in zo'n position zat, zou ik ook anderen gaan tekenen. Je kan ook wat doeken verdienen eraan. Teken mij, jij gaat ook lekker verdienen, weet je, als het goed gaat, als ik hard ga. En dat gaat het, want met muziek, weet je, mensen verwarren het vaak met balie of zo. Kijk, met sporten moet je goed zijn, of je gaat door de mond vallen. Met muziek maakt het helemaal niet uit, het is een business. Daarom zie je vaak dat hele goede artiesten geen kans krijgen, een hele slechte, de hele dag op de radio zijn. En mensen denken dat dit allemaal natuurlijk gaat. Maar dit is gewoon de label die een contact even opbelt. Hey, regel even een sessie en daar. Regel even een interview. Regel even dat die op de radio wordt gedraaid. Dat is allemaal gewoon business. Ik zag ook laatst, en ik wil geen namen noemen, want ik wil niet een negatieve energie of zo de wereld te smijten. Want daar gaat het gewoon niet om, weet je wel. Maar het gaat wel gewoon om dat we het een beetje exposen. En weet je, ook met die platencontracten. Vergeet niet, kijk, het is ook niet zo oneerlijk als je... Ja, het zijn wel hun, de mannetjes achter de schermen die het meest geld verdienen. Dus daar heb je weer het verhaal over die rijke rappers, geloof mij. Die zijn niet rijk. Het zijn die gasten die niet rijk lijken, die rijk zijn. Maar, weet je, ze hebben jou wel, zonder hun was je niet bekend. Dan was je er niet. Dus in die zin, al het geld wat je ook nadat die slechte contract afloopt. En je komt daarna independent en je hebt daarna de roem. Dat heb je eigenlijk ook te danken aan dat slechte contract. Anders was je nooit bekend geworden. Zonder die label kom je er gewoon niet. Weet je, altijd independent. Kijk, dat was altijd independent. Er waren altijd mensen die het gewoon zelf konden en die het wel lieten lukken. En dat is heel mooi. Dat was altijd al. Dat is niet omdat er nieuwe technologie is. Dat was altijd. Als jij het wilde, kon je het ook maken. Maar weet je, de tools zijn veranderd, maar de business niet, hoe de business is gebouwd. Het is allemaal netwerk, het is allemaal, weet je, een beetje randstadpolitiek. En wie ken je, en snap je, en die labels, die zetten gewoon die marketingbudget in zijn werk. En daar ga je, weet je wel, en dat is gewoon hoe het werkt. Dus je was niet beroemd zonder dat slechte contract. En
krijgen McDonald's medewerkers 16% van hun of 8% van het totale de totale profits van zo'n bedrijf van McDonald's? Nee, dus in die zin, hoe slecht is zo'n muziekcontract? Als je echt kijkt van, ja, weet je, het is niet eerlijk, maar de wereld is niet eerlijk. En dat weet jij ook. En dan, alles wat die rappers doen, doe ik ook. Maar goed, weet je wel, dus het is ook maar hoe je het bekijkt. Maar dus ook met die dingen, kijk, alles wordt gewoon gekocht. En ik zag dus laatst ook van dat ze op de NOS, op de jeugd NOS, moesten ze dan een rap pokoe beoordelen. Ik ga niet zeggen wie, want daar gaat het niet om. En dat is negatief. Maar het is niet dat scholieren ineens dat nummer hebben uitgevonden en iedereen heeft het erover. Nee, dat wordt gewoon, snap je, dat wordt betaald. Die label, die belt even, die doet even een overschrijving en die stort wat geld. En snap je wat ik bedoel? En dat is ook met radio play en al die dingen, die DJ's worden betaald, weet je. Het is business, man. Het is allemaal een business. Dus ja, weet je, ik wil jullie wel attenderen op een aantal dingen. En daarom mogen rappers ook vaak niet te kritisch zijn van de overheid. Ze mogen, weet je, de label bepaalt uiteindelijk alles, weet je. Want de label maakt ook al het geld. Maar ja, weet je, de label heeft je ook gemaakt in die zin. Maar ja, het is zeker niet eerlijk. Want ja, personeel maakt het bedrijf. Eigenlijk zou, ja, weet je, zouden mensen die bij een callcenter of bij de Albert Heijn ook een groter percentage van de overall winsten, ja, moeten krijgen. Maar ja, weet je, dat is gewoon niet hoe het werkt, weet je wel. Dus maar er moet wel een eerlijk debat over zijn. En ja, rijk, dat weet je, ze zijn niet rijk. Het is ego. En ja, je kan beter gewoon zeggen, nou, het zit echt zo in elkaar. En weet je, ja, honesty is the best policy, toch? Maar ik heb het er dus al heel lang over. En ja, laat je niet voor de gek houden, man. Weet je wel? Snap je? Je label doet al het werk, pakt al het geld, pakt al het geld. Yo, dat is logisch. Je hebt nooit moeten strijden voor die buyers met die flyers. Dat is echt grijnder. Trouwens, soms maken ze wel pogingen om eerlijk te zijn. Want Boef zei elke keer van zijn eerste show, het was dan 700, de helft moest naar de label. Dus ze proberen, weet je, ze hebben het wel eens gezegd, hoor. En weet je wel, soms direct, soms indirect. Maar wat ik ook net zei, weet je, jullie zijn soms zo fan dat jullie zo idolizen, dat het gewoon ook moeilijk is om ook kritiek te leveren en gewoon objectief ernaar te kijken, weet je wel. Ik had een keer een discussie en mensen gaan echt in de aanval, hè. Ze vinden, weet je wel, dus als jij een favoriete rapper aanvalt of je zegt, nou ja, dat daar is cap of dat is niet helemaal waar of zo, dan is het gelijk van, en jij dan, alsof je hun persoonlijk hebt aangevallen. En zij maken het dan persoonlijk. We hebben het over een bekende rapper, die zit hier niet in de kamer met ons. Hij heeft er geen last van. Ik zeg er wat over, jij gaat mij aanvallen. Ja, maar jij dan, J-Lion. En ik van, broer, ga je zo in billen dat je gewoon, je weet toch, maar... En dus ik had het een keer over een van de grote namen. Ik ga niet zeggen wie, en dat doet er ook niet toe, want het geldt voor iedereen eigenlijk. En ik zei, weet je, kijk, ze moeten gewoon afstaan. En anders trekt de label gewoon de stekker eruit. En dan zeggen ze, ja, wat denk je wel niet? Die artiest is zo groot, dat hij is de shotcaller. En ik van, broer, kom op man. Weet je hoeveel boys uit de achterbuurt willen komen rappen? Weet je, als een rapper moeilijk doet, als een grote rapper moeilijk doet, trek ze de stekker eruit, sturen ze hem weg, cancelen ze zijn platencontract en gaan ze een andere halen, weet je wel. Dan gaan ze die lanceren, dan drukken ze de knopjes, dan gaan ze jullie hersenspoelen dat dit de next beste, weet je wel, zoals ik net zei, dit heb ik niet goed uitgelegd, het is geen balie, weet je wel, het is geen sport, met sport moet je goed zijn. Of zelfs dan kunnen ze misschien mensen iets wijs maken van, ja, oké, okay, hij scoort wel geen goals, maar door hem is de moraal van het team zo hoog. Of omdat hij zo goed past, kunnen de anderen scoren. Tuurlijk, je kan mensen van alles wijs maken tegenwoordig, maar op zich met sport moet je gewoon goed zijn. Als jij gaat voetballen en je scoort geen goals, ga je door de mand vallen. Met muziek kan je gewoon slecht zijn en mensen geloven toch, hoe vaak hoor je niet iets op de radio of iets wat echt een grote pokoe is. En dan denk ik van, nee man, maar iedereen voelt hem. Weet je, met muziek, snap je, het is echt heel zonde eigenlijk, maar ja, met muziek is dat gewoon zo. Maar je hoeft niet goed te zijn. Dat is echt het verschil tussen muziek en voetbal. Weet je wel, het is gewoon, dus ja, weet je, het is echt gewoon, het is gewoon niet wat het lijkt, weet je wel. En daarom heb ik ook, ik heb ook van heel veel teksten erover, toch? En als ik nu één voorbeeld kan geven, ik zal er wat straks nog wat voorbeelden gewoon laten tonen. Maar dat is één ding wat ik ooit zei van rappers vinden zichzelf te goed voor een baan of stage.
Ze bukken niet voor een baas, maar bukken wel voor platen bazen. Ontken de struggle, je als een lieve slaaf gedragen. Maak feestmuziek, love songs, de real issues niet aan gaan kaarten. Want weet je, ze mogen ook niet kritisch zijn op de regering, hè? Weet je, dan is het ook stekker eruit. De stekker trek het eruit. Terwijl ik dat doe, zie ik er een beetje knap uit. Vraag of de nieuwe tune hem wel wordt. Weten niet dat bij succes vrij weinig talent wordt. Soort op soort, domme massa zoekt geen echt soort. Ze consumeren wat door goede marketing tegen hun gezegd wordt. Maar nee, mensen zijn ook gewoon zo fan, weet je. Want dan denk ik ook soms dan weet je. Dan denk ik van, dan drop ik mijn muziek. En mensen skippen zo snel als ze zien van, oh nee, dit is niet Frenna. Dit is niet Boef. Dit is niet Lijpen. Dit is niet Moola B. Weet je, het is allemaal zo klein. Weet je, dit Ronnie Flex, weet je. Het is zo, ja, terwijl, weet je, het is net zo hard. De kwaliteit is net zo goed. Nee, toch, snap je? Soms zelfs beter durf ik te stellen. En dat bedoel ik gewoon op een competitive manier. En niet geen dis of zo. Weet je wel. Geen smoke. Maar weet je wel. En mensen geloven ook tegenwoordig alles. Dus snap je. Ineens komt er een nieuwe rapper uit het niets. En ineens. Oh ja. Het was gewoon zo'n hard nummer. Dat ineens wist heel Nederland. Dat deze ineens een nummer had gedropt. En ineens ging die viral. En weet je. Geloven jullie dit zelf? Weet je wel. Mensen zijn echt ook de weg kwijt hoor. Dat is gewoon niet hoe het werkt. Er is gewoon marketing. Coca-Cola moet het ook doen als ze een nieuw product lanceren. Of als Red Bull een, weet ik veel, morgen een pina colada smaak lanceert of zo. Dan moet ze marketing doen, weet je wel. Nou ja, Red Bull heeft al een naam, zeg maar, snap je? Toen Red Bull voor het eerst werd uitgevonden, moesten ze reclame maken, weet je wel. Niemand wist dat er een nieuw blikje in de supermarkt zomaar lag uit het niets. Het is niet dat er iets in jouw brein ineens geactiveerd raakt. Oh, er is een nieuw blikje, de nieuwe voorraad in de tankstation van een nieuw product. Mensen geloven die dingen, man, snap je? Er is geen viral. Weet je, alles is. Ja, alles is gewoon gekocht en gecapt, weet je wel? Dus als ze reclames maken voor iets, als ze een bepaald kledingmerk aan. Er is gewoon zoveel dat weet je wel? Het is de muziekbusiness, hè? Dus het is een business, man. Het is business, it's just business, weet je wel? Ja, en er worden mensen genaaid. Dus dat wordt, goed dat het wordt aangekaart. Wat jullie nu doen, heb ik al gedaan. We snappen niet wat gedeeld is, nog hongerigheid. Honger is de sideline, spelen geduld, gewacht op jouw tijd. Hard gaan is consistency, jarenlang volhouden. Niet na een maandje huilen, ik heb geen keuze, man. In mijn hoofd, ik moet doorgaan. Als je dat niet hebt, daar is de deur. Beter nog de nooduitgang. Ga maar, snacks voor jou. En er is de laatste tijd gewoon heel veel inmenging van politiek. Dus gewoon van, dat zagen we ook met de pandemie hoor. En ook met verkiezingen. Er wordt gewoon heel veel betaald. Het is niet alleen om producten te promoten. En daar heb ik trouwens wel kritiek op. Want je ziet nu ook heel veel Amerikaanse rappers die zogenaamd de rijk zijn. Allemaal blik om mijn nek, weet je wel. Dan is het van, oh yo, als je in die of die staat bent, moet je deze dispensary. Mijn boys hier, die hebben de beste wering. En ik van, even serieus man, je bent een succesvolle rapper. En jij gaat, weet je kan eens goed in een legging gaan staan dansen. Ja, koop de nieuwste legging van, weet ik veel wat, van Primark. Of weet je, het is gewoon echt, dat vind ik wel echt nep. Ga er niet doen alsof je rijk bent, als je jezelf zo verlaagt, begrijp je? Maar ja, ook in Nederland en ook de politiek. De politiek koopt ook rappers, weet je, laat ze dingen doen. En je mag sowieso je niet uitspreken, want dan word je gecanceld. En nou ja, je kent het wel. Dus weet je, als het een politiek doeleinde gebruikt kan worden om dat te bereiken, weet je, te bereiken, dan ben je morgen een ster, weet je wel. Dan komt er een hele campagne van, oh, de geëmancipeerde vrouw en ze rapt over scare kills. Maar op het moment dat diezelfde chick morgen zegt van, nou, er is geen opwarming van de aarde, het is ijskoud in Nederland, nou, cancel, klaar, platencontact afgelopen, terug naar de ghetto, weet je wel. Dus, weet je, mensen moeten zich dat wel gewoon realiseren, man. Dat met de muziek is het echt, niks is wat het lijkt. En ze zeggen ook wel in het Engels toch van, believe nothing what you hear and half of what you see. Geloof de helft van, nee. Geloof niks van wat je hoort en maar de helft van wat je ziet. Yo, niemand is veilig, dit is Jay Lion. En Klarendal is mijn wijk, 6 hits getaped, dit was echt mijn week. Ik kan jullie één ding vertellen, ik heb het niet over mainstream rappers of zo hoor, maar ook gewoon boys die gewoon ineens, je weet toch, waar je gewoon cool mee bent, die dan net gaan rappen, dan is het ineens van, die worden dan ook gek, snap je, die gaan dan ook raar doen. Dus ik ken een keer zo'n jongen, die komt tegen,
Hij zei, yo, Jay Lyon en Faka en waar tape je tegenwoordig? Dus ik zei dat, snap je waar? En hij zei, wat is je nummer zo? Ik geef hem mijn nummer. Je weet toch? En ik zei, stuur me dan een bericht, dan heb ik ook jouw nummer, snap je? Boy heeft mijn nummer opgeslagen, hij vroeg mijn nummer. Boy heeft mijn nummer opgeslagen, nooit wat van hem gehoord. Je weet toch? Nooit wat van hem gehoord. Ineens, ik kom aan in die studio op een dag, zit hij daar ook. Ja. Tape jij je nu ook ineens? Weet je wel? Snap je dat soort... Dat soort dingen, weet je wel, het is gewoon allemaal, en ook, ook jongens waar ik gewoon close mee ben, van, dan hebben ze ineens een showtje. Yo, J-Line, ik heb binnenkort een showtje, weet je wel, je bent welkom. In plaats van gewoon te zeggen van, ja, weet je, kom ook gewoon langs, snap je? Of kom optreden bedoel ik, kom ook on stage. Je weet dat ik rap. Kijk, ik heb jou geleerd hoe je moet rappen. Snap je, maar ineens rap ik dan niet meer, weet je wel. Ze doen gewoon alsof ze gek zijn. Ja, ik heb een showtje. Je bent ook uitgenodigd om te komen kijken. Kill. Fuck jou, man. Weet je, maar... snap je, rare dingen, man. Dus ik heb het niet eens over de mainstream of zo, hoor. Dat, weet je, je hebt de rappers die echt gangster waren vroeger. Die dan ineens een jurk aandoen of heel raar. Of vet commerciële muziek. Echt overdreven commercieel. Kijk, een commercieel liedje of zo af en toe kan, hoor. Dat is zo'n stoepakje. Maar een commercieel liedje kan af en toe, hoor. Vroeger was dat ook de formule, hè. Weet je wel, dus fuck man. Dus je weet toch, gewoon je album had een love song, een club song. Snap je, zo gingen die dingen vroeger. Maar ja, mensen gaan ineens vet commercieel doen. Weet je. En ja, weet je, zulke dingen man. Dus mensen veranderen echt hoor. Maar ja, het is allemaal dus gewoon cap, weet je. Mensen zijn zo nep, snap je. En maar ook in de mainstream hoor. Kijk, ik check dingen niet meer echt, maar ik hoor wel dingen, snap je? En mensen laten me dingen zien. Ik hou de scene wel in de gaten ofzo, weet je wel? En ik ben wel up-to-date ofzo. Alleen ik ga niet je pokoes, ik ga niet van die domme pokoes, weet je? Ik ga niet van die... Weet je wat, mensen lijken heel erg gerobotiseerd nu, hè? Van, oh, vrijdag komen er allemaal pokoes en die moet ik draaien. En weet je, maar het is niet meer echt of ze het hard vinden ofzo. Het is meer een soort gewoonte ofzo. Het is gewoon een automatisme. Van, oh, vrijdag droppen alle grote artiesten, dus even streamen, even checken, de buiten is binnen. Het is niet meer, weet je, je weet niet eens welke pokoe jouw favoriete artiest vorig jaar of twee jaar geleden uitbracht. Weet je, dat betekent niks meer. Terwijl vroeger hadden ze echt hits, ze hadden echt grote nummers, weet je wel. Ook als je nummers van vroeger hoort, of van die nostalgie, of die tribute bands. Weet je wel, vroeger betekende een nummer wat. Nu is het gewoon van, nou, even de buiten snel binnenhalen, volgende, weet je wel. Dus, Je denkt nog steeds geld is belangrijk. Ik heb alles wat ik wil, ik ben een belangrijk. Ik zag laatst ook een snippet van zo'n podcast-achtig ding. En ook zo'n verwaande chick die begon over, ja, een keel moet op zijn minste... Weet je, als ze denken dat wij geïnteresseerd zijn in hun liefdeslevens. En hun sekslevens. Ik vind dat zo ordinair, weet je wel. Van, weet je wel, dan denk ik ook, dan twijfel ik aan of jij echt wel zo bent, weet je wel. Weet je wel, mensen die doen, die praten er niet echt over, weet je wel. Maar, hoe heet het? Die meid begon, ja, oh, een keel moet wel echt de basics voor mij hebben. Dus op een minst een Junta en een Osso, weet je wel. Dan denk ik van, yo, in Roffa alleen al zijn er wat, bijna 90.000 woningzoekenden. Chick, je bent zo out of touch, weet je wel. Net als al die rappers en mensen in die wereld. Je bent zo out of touch. Ik wil alleen een keel met een huis. Met al die woningzoekenden, met de wooncrisis in Nederland. Meid, welke wereld leef jij? Een man met de job en een eigen huis. Dat is de fucking directeur. Tegenwoordig. Vroeger niet. Vroeger had je gewoon een hele woning. Een heel gezin kon op één salaris rondkomen, weet je wel. Vroeger was er welvaart. Nu is het een en al armoede in Nederland. Dat wordt alleen maar erger, weet je wel. De Lions. Maar, nee, weet je, kijk. Deze mensen, artiesten, influencers, ze leven zo ver. Het zijn net politici. Dat is de politie die ons land regeren dan en niet de wakkeren. Maar ze zijn zo buiten de realiteit gewoon. Het is, volgens mij zit dan ook een AZC in boekjes. Ik zag net ook een voice komen. Maar ze leven zo ver buiten de realiteit, weet je wel. Van op die Instagram-bubbelwereld, gewoon in Nicki Minaj-land of Cardi B-world, weet je. Ze zijn er helemaal niet meer bij. Dus ook rappers van hier, de dingen waar ze het over hebben. Dan denk ik van, kijk wat er allemaal gebeurt in Nederland. Ik snap het, en niet iedereen is een politieke rapper of wat dan ook. Maar ja, weet je, wat ga je over je drip en de hele wereld wordt vernietigd en heel Nederland en de boeren en
welvaart en de armoede en de oorlog. Er breekt straks misschien een kernoorlog uit als ze zo doorgaan met Rusland uit de tafel. En dan heb jij het maar over drip en skeren kills. En ik van, yo, je bent echt wel gewoon out of tune met reality, weet je wel. Ja, dus deze game is gewoon, alles is cap, alles is fake, weet je, alles is nep. Daarom moet je gewoon naar de J-Line luisteren. Het leven heeft mij gekozen, swag, die man en zijn fans geloven het zelf ook, maar voor de king met die big drip zijn al die mannen gewoon stif. Maar joh, als dat je held is, vind jij het natuurlijk geweldig. Maar is het wel hard, of is het gewoon een trend? Hoe ga ik netjes zeggen dat je geen smaak hebt en een schaap bent? Alles wat wij doen en kopen, wordt door marketing besloten. Zijn geen goede doelen en zo. Radio plays, interview sessies moet je kopen. Mensen denken ik ben gek, hoe ga je marketing ontkennen? Mensen studeren 4 jaar, verdienen paar doezen per maand. En je zegt ik ben waanzinnig, jij zegt dat het vak marketing niet bestaat. Hey, beter ga je de lijn beseffen, want straks is het te laat. Maar jij bent toch altijd te laat. Is gek toch, je komt niet op die media platforms. Kijk die boy Jaquan van Tipsy, ik wist niet eens dat zijn tweede album bestond. Hoed op, hij heeft de tweede deel daarvan, niemand wist ervan. Kun je nagaan, als de label morgen de stekker eruit trekt, kan Lil Kleine zomaar verdwijnen. Marketing bepaalt alles wat wij doen, iPhone, Samsung, blikje energy in dezelfde winkels. 3 keer goedkoper, maar toch koop je Red Bull. Coca-Cola is Coca-Cola, omdat je ze overal ziet. Niemand gaat reizen naar Kentucky voor het KFC, fuck it, je bent toch dom, waarom houdt deze speech? Coca-Cola is Coca-Cola, omdat je ze overal ziet. Niemand gaat reizen naar Kentucky voor het KFC, fuck it, je bent toch dom, waarom houdt deze speech?